Ja, dit is zo'n wedstrijd waarvan je van tevoren een beetje kunt vermoeden hoe die gaat verlopen. En wat er dan niet moet gebeuren is dat jullie op achterstand komen. Zijn jullie rustig genoeg gebleven aanvankelijk? Ja, we geven eigenlijk één moment weg. In de hele eerste helft was dan die goal in de vierde minuut. Ja, op zich vind ik dat we het gewoon goed hebben opgepakt. We zijn niet te enthousiast gaan aanvallen, maar we controleerden gewoon heel de wedstrijd. Ja, ik denk dat we ook gewoon een goal moeten maken. Penalty natuurlijk nog mis. En buiten die panel om, denk ik nog wel, niet een hele grote kans, maar wel veel mogelijkheden, zeg maar. Ja, dan moet er gewoon eentje in. Dan speel je de tweede helft wat makkelijker. Nu moet je alles of niets gaan spelen. We wisselen twee keer. Ja, dan moet je ook geluk hebben dat zij niet in een counter de 2-0 binnenschieten. Maar ik vind dat ook de tweede helft eigenlijk bijna geen kans hebben weggegeven. Dat is een groot compliment voor de verdediging. En ook voor de aanvallers die gewoon altijd op druk blijven zitten. En dat doen we goed. En dat zien we de laatste weken goed terug. Vorige week Barendrecht al goed gedaan. Nu weer. Ja, en ik denk als je tegenstander zo bij de strot grijpt, dan komen ze vanzelf die goals. En je ziet ook tweede helft, ik denk in 5 minuten tijd of zo, 2 goals. En daarna zijn we ook niet ingezakken, vol druk blijven zetten. En als je er 4 of 5 scoort, dan denk ik dat het gewoon terecht is. Veel scoren, dat deden jullie eigenlijk al een hele tijd. Maar nu koppelen jullie dat, je zegt het zelf wel, aan weinig kansen weggeven. Jullie gaan inderdaad ook niet als een gek aanvallen. Is dat de winst van Kozakken Boys? Daar waar jullie beter zijn geworden vergeleken met een jaar geleden? Ja, je ziet dat deze groep, het grootste gedeelte is denk ik al 3, 4 jaar bij elkaar. En dat zie je dat het automatisme zit er zo in. En we zijn wat volwassener geworden. We hebben veel gasten die nu eind 20 zijn. Ja, en dan zie je dat het inderdaad wat makkelijker gaat, zulke dingen. Afspraken zijn duidelijker, die worden ook beter nagekomen. En dan zie je dat voetbal best wel simpel kan zijn. Ja, het is heel makkelijk om te zeggen als het goed gaat natuurlijk. Ik bedoel, iedereen maakt afspraken en het gaat niet altijd goed. Maar als je ziet dat iedereen zijn ding doet, dan komt de kwaliteit uiteindelijk bovendrijven. En dan zie je dat wij gewoon een hele goede ploeg hebben. Je moet het ook 90 minuten volhouden, hè? Achter je tegenstander aanlopen. Maar ook de gaten trekken voor de middenvelders om de ballen te kunnen geven. Dat doen jullie. Jullie lijken fysiek heel sterk. Zijn jullie daar ook in? Hebben jullie er ook een stap in gemaakt? Ja, dat is moeilijk te zeggen over jezelf. Maar je merkt wel inderdaad dat we gewoon ook vorige week nu weer 90 minuten lang gas kunnen geven. En dan zie je dat ook. Het scoreverloop helpt daarin mee. Als je voorkomt is het natuurlijk makkelijker om te blijven gaan dan als je 2-3-0 achterkomt op een gegeven moment. Maar ja, je ziet wel inderdaad dat wij sterk zijn geworden. Jij scoort niet zo heel vaak, maar als de tv er is, dan meestal wel, hè? Ja, je moet je momenten kiezen. Dankjewel.